Props voor de huisrokken. En de watska busy rob. Mensen praten serieus, maar ze weten van geen ene kankermoer wat gebeurt. Maar er gebeurt veel, serieus. Komen die vocalen of hoe moet ik beginnen? Je bent een chef, kijk dat soort, maar je weet niet wat's gebeurd. Wat's gebeurd? Je bent een MC dat front, maar je komt niet tot de grond. Tot de grond. Je bent een MC met crown, maar je weet niet wat is nieuw. Wat is nieuw? Wat is nieuw? Je bent een shitback zonder klauw en je bent niet body. Vieze Freddy is er ook Vieze Freddy, alsof je dat niet wist. En ik drink tot de motherfucking fles leeg is. Het pas niet cool als ik die flesjes in bezel.